morning. Ik moet nu naar werk toe, naar kantoor. Ik heb droog shampoo in mijn haar, maar dat zie je nog een beetje zitten. Maar goed, dat gaat er straks wel uit. Ik heb in ieder geval gisteren weer van die ballen gemaakt. Maar dit keer geen brownie balls, maar carrot cake. En normaal is het met witte chocola, maar ik heb hem een klein beetje ook met pure chocola gemengd. En ik ga hem even taste testen. Maar what can I say? Dat is niet normaal. Ik heb dus zo geen zin om mijn laptoptas mee te nemen dat ik gewoon mijn tasje meeneem en mijn laptop los.